gemeente Heerlen wil namelijk in het jaar 2013 een nieuwe stadsdichter, maar ook meteen een jeugdstadsdichter gaan vinden. En tja, zo'n dichter die is van, voor en door de mensen van Heerlen gekozen. Dat betekent dat er dus gezocht moet gaan worden naar die stadsdichter. Bij mij aan de tafel Harry Severins. Hij is op dit moment de stadsdichter van Heerlen. Een bijzondere goedemiddag. En Berry Braken, wethouder cultuur van Heerlen. Berry, als ik bij jou mag beginnen, waarom is het zo van belang dat grote steden toch zo'n stadsdichter hebben? Nou, omdat het heel belangrijk is, denk ik, dat alles wat er gebeurt in je stad, en er gebeurt natuurlijk ontzettend veel, dat ook een gedichte wordt omgezet en dat de mensen daardoor aan de praat erover raken, geïnspireerd raken en zich ook meer verbonden voelen met hun stad. Is dat ook de rol die je zo ziet, Harry? Verbondenheid? Ja, inderdaad. Ik schrijf over het gedrag van mensen. Wat houdt Heerlenaren bezig? In dit geval Heerlen dus, Heerlenaren. En ik schrijf daar gedichten over. Ja. Hoeveel heb je er nu al op je naam staan over Heerlen? Over Heerlen? Dan moet ik eens gaan nadenken. Nou, laat ik het zo zeggen. Er heeft eens een keer iemand gezegd van... Harry schrijft weinig over Heerlen. Het woord Heerlen komt er weinig in voor. Maar al die gedichten ademen Heerlen. Dat betekent dus dat ik een echte Heerlenaar ben. Oké. En als je het daarover hebt, hoeveel ik er heb geschreven, zijn het er duizenden. Ja, dus een stadsdichter hoeft niet het woord Heerlen te laten vallen in zijn gedichten om goed bezig te zijn? Nee. Dat hoeft niet per se, nee. Het kan net ook iets zijn wat speelt bij de mensen in Heerlen. Wat misschien niet precies de stad raakt. Sterker nog, als je maar voortdurend Heerlen in je gedichten gaat noemen, wordt het ook wel wat saai, zal ik maar precies. En lijkt het meer een PR-stunt. Ja, waarom op zoek naar een nieuwe stadsdichter, Harry? Omdat mijn periode erop zit. Ja, want hoe lang mag je stadsdichter in Heerlen zijn? 2 jaar. Oké. Het is nu al verlengd, omdat we nog geen opvolger hadden, is het nu verlengd tot 31 december van dit jaar. Dus dan ben ik 3 jaar stadsdichter. Maar de normale periode is 2 jaar. Ja. En dan moet je dus een opvolger zoeken. En toen dacht de gemeente, het is misschien ook goed om... Ja, de jeugd heeft de toekomst, laten we ook maar een jeugdstadsdichter gaan zoeken. Maar dat lijkt me in deze wereld, waarin de jeugd toch vooral via de iPod en de iPads actief is, toch een hele moeilijke. Dat zou je misschien denken, maar het is natuurlijk net die ontvankelijke leeftijd dat heel veel jongeren ook bezig zijn met dichten en met de wereld om zich heen ontdekken en zichzelf aan ontdekken. Gisteren was ik in Schoenk, er werd een kindertentoonstelling geopend, Raak. En dat was ook een meisje, 13 jaar, en die droeg daar toch voor een volle zaal een gedicht voor. En het was een mooi gedicht en ze deed ook op een hele goede manier. Dus ik denk dat er heel wat jeugdigen zijn in Heerlen die hier ook wel geprikkeld door worden en zich hopelijk gaan aanmelden en dat we een fantastische jeugddichter gaan krijgen. Je zit in die wereld, ja, klopt het? In Heerlen zit heel veel potentie op dat gebied? Ja, jongeren zeker. Vorig jaar ben ik jurylid geweest bij een manifestatie die De Kus heette. En toen waren er zeer verrassende gedichten over kussen. En, dus ik neem aan dat die potentie aanwezig is. Ja, een stadsdichter. Mag hij nou alleen maar positief schrijven over zijn stad? Hij moet je altijd te vriend houden als wethouder van cultuur? Of mag hij ook kritisch worden? Nee, juist niet. Hè. Kijk, een stadsdichter is net als een columnist. Die heeft gewoon absolute vrijheid in de onderwerpkeuze. En als er op een gegeven moment mensen ook kritisch zijn over iets wat er gebeurt in de stad, of over het stadsbestuur, hè, of over de wethouder, dan moet dat gewoon in een gedicht kunnen neerslaan. Het is net als de carnavalsoptocht. Ook daar mag men gewoon grappen maken of heel kritisch zijn over de gevestigde orde. Het is ook een uitlaatklep en een manier om juist debat op gang te brengen. Dus nee, absoluut niet. We leven niet in de Sovjet-Unie of Noord-Korea, waar de kunst in dienst staat van de macht. Dat is het laatste wat we moeten willen. Je laat dus ook je gedichten nooit vooraf door de wethouder goedkeuren, Harry? Nee. Je hebt er eentje meegenomen. Laten we eens even kijken of er eentje uitgeschreven, beter gezegd. Ik heb net één uitgeschreven. Dat gaat ook over mensen. Maar het zijn er 2 eigenlijk. 2 korte. Kijk, wanneer is deze gemaakt, origineel? Deze vorige week. En die andere is wat ouder. Alleen afgerond ook vorige week. Oké, de stadsdichter van Heerlen. Dekmantel. De waarheid is het belangrijkst, roepen wij in koor. Zonder schroom liegen wij er zelfs voor. Doe maar, daar zit een kritische noot in. De wethouder voelt hem, nou ben ik niet zo uit die regio, maar wat hoor jij wat ik niet hoor? Want Nee, goed. We kunnen nu een heel debat gaan houden over politiek en waarheid. En af en toe wordt er ook wel eens een leugentje verteld. Dat wil ik best een keer doen, maar ik denk dat we dan de hele uitzending kunnen vullen. Oké, ja. Je tweede gedicht, Harry. Maaiveld. In zijn nopjes kust de paus het allerliefst
kinderkopjes. Die gaat niet over Heerlen. Die gaat niet over Heerlen. Die hebben geen kinderkopjes in Heerlen, wil je zeggen. Oh, die hebben we wel, maar de pauze is er nooit geweest. Kun je natuurlijk naar aanleiding van dit gedicht regelen. Toch eventjes, waaraan moet een stadsdichter voldoen? Want ja, jullie zoeken nu een opvolger voor Harry. Een soort sollicitatieprocedure. Ja, dan staat er altijd in zo'n sollicitatie staat natuurlijk waar ik aan moet voldoen. Wat zijn die competenties van stadsdichter? Ja, heel simpel eigenlijk. Het belangrijkste is dat je of in Heerlen woont, of in Heerlen geboren bent, of nu komt hij, en dat maakt het op zich heel breed, een sterke affiniteit hebt met Heerlen. Oké. En je moet kunnen dichten. En je moet kunnen dichten. Dat lijkt me toch wel een redelijke Maar minimale. dat moet je kunnen bewijzen. Dus je dient 4 gedichten in. 3 daarvan die je al eerder hebt gepubliceerd. Dat kan in boekjes zijn die je zelf hebt uitgegeven of tijdschriften. En eentje speciaal geschreven over Heerlen in het kader van het stadsdichterschap. Ja. En dan is er een commissie. Daar zit Harry trouwens ook in als aftredende stadsdichter. En die commissie maakt een selectie van 3. En die 3 leggen we dus voor aan de bevolking van Heerlen. En daar kan men dus uit kiezen. Zeg dat, die spreekt ons het meeste aan. Ja, dan zeg jij wel zelf, en hij moet kunnen dichten. Ja. Ja. Hoe bepaal je nou iemand kan dichten? Want ja, Nou, wat kunst is een- is altijd... Wat is een gedicht? Je kunt een Discutabel. gedicht op vele manieren schrijven. Maar in elk gedicht zit een zekere mate van gelaagdheid. Dat maakt een gedicht tot een gedicht. Gelaagdheid, een gedachte op een hoger plan. Dat is een gedicht. Oké. En daarbij En jij... de manier waarop je dat schrijft, dat is zeer wisselend. Oké. Wanneer gaat het gebeuren allemaal? Nou, de mensen kunnen zich tot 1 juni aanmelden. Dus ik zou vooral iedereen oproepen om dat ook te doen. Hè, als ze geroepen voelen tot het stadsdichterschap. En dan vervolgens vindt dus de selectie plaats aan de bevolking. En tijdens de kinderboekenweek maken we bekend, dit is onze nieuwe stadsdichter en jeugddichter. En vervolgens in januari worden ze ook beide geïnstalleerd tijdens de Nationale Gedichtendag. Dus we pakken daar mooie literaire momenten ook voor om dat zeg maar te brengen. Oké, die jeugddichter heeft dezelfde voorwaarden als de grote volwassen Nee, stadsdichter? niet dezelfde voorwaarden. De stadsdichter schrijft 10 gedichten per jaar. Nou ja, Harry hield zich daar niet aan op. Die schreef er veel meer. Hè. Die moesten soms wel zeggen, nou Harry, het mag ook wel wat minder. Maar 10 gedichten is een minimum. De jeugddichter hebben we gezegd 3 gedichten. En voor beide geldt dat ze dus ook kunnen worden uitgenodigd om op officiële gelegenheden iets voor te dragen uit hun werk. Het is ook performance. Hè. Je moet je ook laten zien als stadsdichter. Wat je Dat kunt, ja. hoort nog wel bij het dichten. Ja. Je moet het ook kunnen brengen. En Harry was er fantastisch in. Je hebt er zoveel gemaakt en dadelijk hoeft het niet meer. Maar ga je het missen? Nee, want ik blijf natuurlijk gedichten schrijven. En ik blijf optreden, maar niet meer als stadsdichter. Maar ik heb zo mijn weg wel gevonden in dat wereldje. Ja. Als je het hebt over een sollicitatie, dan is natuurlijk 1 vraag altijd van belang. Wat shockt dat nou? Ja, dat zal mensen misschien niet zo inspireren om te gaan solliciteren. €750 per jaar. En daarvoor moet je 10 gedichten 10 gedichten minimaal schrijven. maken. Je moet ook performances geven, om het zo maar te zeggen. Je moet je ook laten zien bij gelegenheden. En heel belangrijk, je mag ook de naam van de stad Heerlen mag je natuurlijk niet bezoedelen. Dus je moet je nog een jaar lang heel erg keurig, of 2 jaar lang heel erg keurig en netjes gedragen. Dat kun je wel aan me overlaten. Dat is de Harry allemaal wel gelukt hoor. Met die wijze woorden kunnen we afronden. Dus mensen die meer informatie willen, ik neem aan op de internetsite van de gemeente Heerlen, Ja, kunnen we alles terugvinden. nalezen. En de gemeente Heerlen is op zoek naar de nieuwe jeugd- en stadsdichter vanaf het jaar 2013. Ik heet van harte bedankt jullie Harry Severins en Barry Braken en een goede terugreis naar de Parkstad.